Hallo allemaal, welkom bij het Dobbithuis. In dit programma tonen we de spectaculaire make-over van een oude woning tot een hedendaagse gezinswoning die voldoet aan alle comforteisen en die ook kan meegroeien met haar bewoners. En er is meer, we gaan ook veel zelf doen, in samenwerking met specialisten en vakmensen en heel volgens de regels van de kunst. Want als je zelf veel meewerkt, kun je ook veel besparen. En Dobbit is uiteraard Doe Televisie. Deze oude woning heeft geen comfort en zal dus een ware transformatie ondergaan. De architect kreeg de opdracht van Dobbit om de volgende wensen te realiseren. Het moet een hedendaagse en mooie gezinswoning worden. Met veel ruimte en licht. De woning moet energiezuinig zijn. Ze moet goed geïsoleerd zijn. Met een aangenaam binnenklimaat en voorzien van de nieuwste technieken. Ze moet budgettair interessant zijn door veel zelf te doen in samenwerking met vakmensen. Renoveren is de toekomst. Het aantal mensen dat renovatie verkiest boven nieuwbouw neemt elk jaar toe. Bij renovatie kun je de kosten spreiden in de tijd en kun je veel zelf doen. Echte doe-televisie dus voor zelfbouwers. Daarom groeide bij Dobbit het idee om zelf een huis aan te kopen en een renovatie te tonen van A tot Z, met de bedoeling om het huis ook achteraf te verkopen. We zullen ingaan op technische details. We gaan uitleggen waarom we bepaalde technieken gebruiken en hoe ze werken. En in samenwerking met specialisten gaan we uitleggen wat je zelf kunt doen en hoe je dat moet doen. Toen de koop werd gesloten, gingen we eerst een kijkje nemen samen met architecte Charlotte Patin. Waar moet je op letten bij de aankoop van een huis? En biedt dit huis mogelijkheden? Goedemorgen. Hallo, Charlotte. U bent er één? Ja. Ik ben Charlotte. Goedemorgen. We zien alvast zeker dat er veel werk aan is. Ja. Dat wel. Dat kan ik nu al zijn. Nee. Maar het is wel een leuk huisje, hè? Het is een leuk huisje en het heeft absoluut een leuke ligging. Een ligging dat we zeker kunnen opwaarderen. Want ik zie hier direct de standaard Belgische koterijen, de achterboom. Ja. Dus... voor mij het eerste idee is zeker dat deze moeten gesloopt worden, want ik veronderstel dat er daar toch wel een mooie tuin achter ligt. Misschien moeten we dat. Dat moeten we allemaal eens gaan bekijken, hè? Oh wow! Zie je wel? Er ligt mooi wel tuintje, een landelijke hof naast. Ja, ja, ja. En hoe is de oriëntatie van de tuin? Wel, met dat nu in de voormiddag is, dan vermoed ik dat dat daar het oost-zuiden is. Dus die zijkant van waar we gekomen hebben, heeft dan een beetje meer de avondzon. Op de middag heb je heel veel zon. Ja, absoluut. Ja, ja, ja. Ja, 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 zeker. Ja, wat misschien ook wel interessant is, is om te weten hoe het hier zit met de eigendomsgrens. Ja. Want het is hier toch bizar. We zitten hier met het buurtwegel, we zitten hier met die insprong. En misschien, daar is een oprit. Ja, een oprit waar die gebuur gebruik van maakt. Het is zeer interessant om te weten van hoe mogen wij daar ook gebruik van. Ja, ja, ja. Maar dat moet te onderzoeken zijn en... En maakt dat verschil uit? Oh, maakt dat verschil uit? Ja. Misschien ook naar mogelijkheden naar zijdelingse perforaties in het gebouw verleggen en te trekken of zo. Dat kan toch wel mogelijkheden bieden. Hebt u eigenlijk plannen van die woning? Nee, ik heb geen plannen. Dat is er niet bij. Maar ik vind het wel uiterst belangrijk dat we starten vanaf echt een goede basis. Ja. Dus meestal stel ik dan voor om dan eigenlijk toch een gespecialiseerd persoon, een landmeter eigenlijk, in te schakelen. Ja. Om de exacte plannen te hebben. Ja, ja, dan is het effectief zo dat ik alles kreeg wat ik nodig heb. Hoogtes van raamtabletten, hoogtes van plafonds, van alles eigenlijk. Ja. Hij geeft ons dan een totaalsituatie, de grondplannen van elk niveau, de gevels, echt alles. En dat kunnen wij dan eigenlijk gebruiken om ons voorontwerp op te baseren. Dat gaan we dan doen, hè. Wow, we komen binnen in de badkamer. Ja, dat is waar. Dat is iets bizar. Ik heb dat eigenlijk eerlijk gezegd nog niet meegemaakt. Maar goed, want alles kan veranderen. Dat is de enige deur, als ik me niet vergis. Ja, want als ik niet goed... De voordeur is dicht. Ja, inderdaad, inderdaad.
Nu goed, alles kan veranderen, dus in principe zit dat toch ook al dichter bij de achterbouw. En in principe kunnen we dat dan ook gebruiken om eigenlijk meer naar een nieuw gebouw over te gaan. Hè. Dit zou je ook vervangen door maar een nieuwe constructie? Hier kan je misschien effectief wel verbouwen. Hè. En hier, want hier zitten we natuurlijk op de zuidkant. Ja, hier kunnen we dan ook het zicht naar de tuin volledig maken. Hè. En dat zou wel heel tof zijn. Ja. Het is hier wel lekker warm. Ja, precies. Oei, en voel je direct dat de vloer naar beneden gaat. Dus dat is nog eens de bevestiging die ons waarschijnlijk zegt dat er geen betonplaat onder zit. Maar op zich een voordeel, want dan kun je eigenlijk wel. Als je kiest voor een echt grondige verbouwing, is het zeker een voordeel. Dan moet je de kost niet doen om dat eruit te halen. Dat is juist. Volgens mij is eigenlijk het eerste feit toch wel duidelijk dat we bepaalde wanden zullen moeten slopen. En de ruimte sowieso veel ruimer en groter maken. Nu goed, uiteindelijk komen we terug in een iets wat kleinere ruimte terecht. Je ziet wel dat het licht goed binnenvalt. Ja, het licht valt binnen. Waardoor dat je merkt dat als wij een grotere opening zouden maken, dat we het nog veel ruimer en opener naar die tuin zouden kunnen brengen. Wat ik hier ook opmerk, en dat is al in de vorige ruimtes ook geweest, is dat er overal dus planchettes tegen het plafond staan. Dus het zijn sowieso ook niet echt heel hoge ruimtes. Daar moeten we ook in het ontwerp mee rekening houden. Ook zie ik dat er een beetje papier loskomt, dus we moeten ook wel goed checken waar zit er eventueel wat opstijgend vocht. Ja. Dus dat is hier toch wel een beetje duidelijk. Zie je dat maar er toch wel ergens lost een zich dat niet vanzelf op als je een nieuwe vloerplaat zet? Nee. U hebt isolatie en die vloerplaat, dat is effectief de vloer zelf. Maar via de wanden kan terecht vanuit de fundering of dode fundering toch vocht naar boven komen. De bedoeling is dat er dan een laag geplaatst wordt. Dat kan je doen door middel van onderkappen of injectie. En hier hebben we dan de fameuze voordeur. Spectaculaire voordeur met de mooie kleurtjes. En hier de elektrische tellerhoofd waarschijnlijk. Ja, inderdaad. Het is al een oude. Maar je zag het ook aan de buitenzijde dat de kabel bovengronds kwam. Dat is ook iets dat we moeten bekijken in de toekomst. Hoe krijgen we dat eventueel ondergronds? Het is toch veel mooier om te hebben. Hè. Ja, maar zie je hier ook terug? Ja, veel vocht. Veel vocht. En ook is die schimmel staan. Ja, die plint hier komt los. Ja. Heel steile trap. Ja. Houten trap, dat voel je ook. En je ziet ook, bijvoorbeeld de elektriciteit is al in iedere ruimte zeer sumier, zeer basis, schakelaar. Verouderd. Dus volgens mij elektriciteit sowieso voor alles. Sowieso, inderdaad. Ja, dat is de tweede kamer. Ja, bijzonder klein eigenlijk wel, hè? De ruimtes boven. Ja, dat is waar. Waar zou er hier achter zitten? Ja, in het dak. Ah, ja. Zie je, dan heb je hier effectief wel het zicht dat er geen isolatie tussen die balken zit. Ja, wat je ook ziet is dat er geen onderdak zit. Dus we zien regelrecht de binnenkant van die pannen. Je kijkt er zelfs door. Je kijkt er effectief zelfs door. Dat wil ook zeggen dat je momenteel niet deftig kan isoleren. Ja. Dus als we iets doen met het dak, dan moet eerst de pannen eraf, de tanglatten, de panlatten, alles eigenlijk. En dan pas opnieuw beginnen met dus eigenlijk een nieuw onderdak. Voilà. Daar boven, zolder. Kijk. Wat je hier al direct ziet, is dat er inderdaad een balkpottensysteem is eigenlijk. En dat ze geen druklaag gegoten hebben. Dus daar moeten we toch ook constructief mee rekening houden. En wat betekent dat precies? Normaal gezien op een balkpottengewelf komt er een druklaag. Die dus eigenlijk zorgt dat de kracht van dergelijke opbouw van de vloer nog groter wordt. Ja. Maar goed, dat is niet erg. We moeten gewoon ermee rekening houden. Dus Charlotte, geef eens je mening globaal gezien wat de mogelijkheden zijn. Sowieso, er is veel werk aan. Ja. En je kunt kiezen, vind ik, door een optie A en een optie B. Het is altijd zo. Oftewel kies je voor optie A. En dat is eigenlijk het opknappen van de woning. Hè, die misschien iets energievriendelijker maken, maar uiteindelijk aan de look van het gebouw niet echt veel veranderen. Ik denk dat dat een grote kost is dat in principe niet echt het waard is, ik ga het zo zeggen. Oftewel kies je voor optie B en dat is echt de totally makeover. Dus strippen tot op het bot. En er echt alles mee kunnen doen uiteindelijk wat we willen. En ik denk, ik voel zo een beetje aan dat dat een beetje de wens is. Van, dat zal onze bedoeling wel zijn. Ja, dat denk ik ook. Daar ben ik blij om. Ja, Charlotte, wat is dan de volgende stap? Wat stel jij voor? Wel, ik raad altijd de mensen aan om toch een beetje te investeren in een voorontwerp van een architect. Zodoende dat we kunnen starten van een zeer goed masterplan. Ja. Dergelijk masterplan is toch wel belangrijk om de volgende stappen van de bouw dan te kunnen bepalen. Nu, hoe gaat dat effectief in zijn werk? Wij krijgen dus in principe de plannen van de landmeter. Ja. Zodoende dat we van een zeer correct document kunnen starten. En dan beginnen wij daar in het bureau natuurlijk op voor het voorontwerp te maken. Eens dat voorontwerp af is, dan bellen wij jullie. En dan stellen we dat voor met een volledig verhaaltje erom.
op ons kantoor. Wel, ik ben benieuwd. Ja, wij ook altijd. Het zal zeker een uitdaging zijn, moet ik wel zeggen. Ook de landmeter kwam ter plaatse om de noodzakelijke opmetingen te doen. Kijk, Werner is al bezig. Ja. We kunnen anders eens kennis gaan maken. Dat is Werner. Interessant. Ja. Dat is de bovenvrouw. Hallo. Goedemorgen. Werner. Hey. En wat ben je precies aan het doen? Wel, ik ga uiteraard volledig het terrein opmeten in het kader van de grensbepaling. Ja. En de volledige woning, zodanig dat Charlotte plannen heeft aan de bestaande toestand. Zoals de woning er nu bij staat en zij de volledige structuur van het gebouw kent. En dat is iets wat Charlotte zelf niet zo goed kan? Of? De landmeter kan dat inderdaad door gebruik te maken van die totaalstations veel nauwkeuriger het gebouw opmeten. Zodanig dat ook niet haakse muren en niet rechtstaande hoeken veel beter tot uiting komen. Ook hoogtes kunnen veel eenvoudiger aan elkaar gekoppeld worden. Ja, Werner, hoe ga je dan precies te werk? Wel, om het geheel allemaal op te meten ben ik vertrokken van een basislijn die ik gecreëerd heb. Hier in de straat heb ik vanmorgen twee nagels geklopt die die basislijn vormen. En ten opzichte van welke hoeken en afstanden allemaal gemeten worden. Ah ja, en waarom dient dat? Wel, uiteindelijk moet heel die meting moet één geheel vormen. Dus is het logisch dat alles aan elkaar gekoppeld wordt. Ja. Het is logisch dat ik niet heel het gebouw vanuit één opstelling kan zien. Dus straks ga ik mij moeten verplaatsen. Maar is het wel de bedoeling dat heel het gebouw tot in elkaar één geheel vormt. En hoe werkt zo'n machine? Want dat ziet er vrij spectaculair uit. Hè? Wel, eigenlijk registreert dat toestel allemaal hoeken en afstanden ten opzichte van die basislijn. Met de juiste codering die ook in het toestel ingegeven wordt, worden alle juiste lijnen of de nodige lijnen met elkaar automatisch verbonden en krijg je eigenlijk automatisch een digitaal plan. Wel, we hebben nu alle gegevens op het terrein opgemeten en zoals verteld zitten alle gegevens in dat toestel. Na het uitlezen van de gegevens op het geheugenkaartje heeft het landmeetprogramma, de software, alle coördinaten die vorige keer, alle hoeken en afstanden die gemeten zijn, berekend en krijgen we het ruwe plan van de opmeting. Uiteraard, zoals jullie zien, is dit een hele wirwar van lijntjes. Hoe komt dat? Dat is uiteraard omdat we een gebouw gemeten hebben dat uit verschillende verdiepingen bestaat. Om hier nu een leesbaar plan van te maken, gaan we een aantal van die lijnen uiteraard moeten aanpassen en verwerken. Om het plan leesbaar te maken, gaan we een aantal van die lagen moeten uitzetten, zodanig dat we zelf het bos door de bomen zien en zelf ook de woning voor onszelf herkenbaarder maken. Dit is nu het gelijkvloers dat ik eerst ga verwerken. Als ik later de lagen van van de verdieping aanzet, kunnen we ook die verwerken. Dat leidt dan allemaal tot een afgewerkt plan, waarbij dat we uiteraard ook weer diezelfde lagen verwerkt hebben, waar we hier het plan van het gelijkvloers zien en hier bijvoorbeeld het plan van de eerste verdieping. Maar duidelijk begrijpbaar voor iedereen. Ook de gevels die we gemeten hebben, komen op deze manier of worden op deze manier verwerkt tot een bruikbaar plan voor de architect. Zoals jullie gehoord hebben op het terrein, was er ook een vraag over die zijweg of over die buurtweg die naast de woning liep. We hebben bij de notaris navraag gedaan om die akte op te vragen. En waar we op zoek waren, was achteraan aan die akte een opmetingsplan van zoveel jaar geleden, in dit geval van 1956, waarbij de toenmalige grenzen ook bepaald werden, maar waarop ook die buurtweg aangeduid staat. Dat kunnen we, of moeten we uiteraard als voor echt aannemen. Dat combineren we dan met de eigen meting en komen we tot de bepaling van de grens. Dit plan wordt zowel digitaal aan de architect opgeleverd, als een papieren versie wordt ook aan de klant bezorgd, zodanig dat hij dan ook een afdruk heeft van zijn woning, zoals dat het er nu uitziet.